Henry Brown werd in 1816 in slavernij geboren op een plantage in Louisa County, Virginia. Op zijn 15e werd hij naar een tabaksplantage in Richmond gestuurd. Hij trouwde met de slavin Nancy en samen kregen ze 3 kinderen. Het echtpaar huurde een huis en Henry gaf Nancy's eigenaar geld om te voorkomen dat ze verkocht zou worden. Uiteindelijk hield de eigenaar zich niet aan de afspraak en verkocht Nancy en de kinderen. Brown werd hierdoor zo wanhopig dat hij het plan opvatte om te ontsnappen. Met de hulp van een witte schoenmaker en een zwarte vrije man kwam hij op het idee om te ontsnappen in een kist die per post naar de abolitionist James Miller McKim in Philadelphia zou worden gestuurd. De kist was ongeveer 1 meter lang, 90 centimeter diep en 60 centimeter breed. En er zaten kleine gaatjes in zodat hij kon ademen. Als proviand had Brown wat water en een paar biscuitjes bij zich. Hij reisde per wagen, trein, stoomboot en veerpont. Op de kist stond met grote letters deze kant boven, voorzichtig behandelen geschreven. Desondanks werd deze onderweg vele malen op zijn kop gezet en ruw behandeld. De reis, die op 29 maart 1849 begon, duurde totaal 27 uur. Zodra de abolitionisten de kist openden, zei Brown, "Hoe gaat het, heren?" en begon hij een psalm te zingen. Hierdoor kreeg hij de bijnaam Henry Box Brown. In 1850 werd de Fugitive Slave Act of 1850 van kracht. Dit was een wet die als compromis diende tussen de zuidelijke slaveneigenaren en de noordelijke Free Soil Party, die tegen de uitbreiding van de slavernij naar het westen was. De wet hield in dat alle ontsnapte slaven terug moesten worden gebracht naar hun eigenaren met medewerking van de burgers en ambtenaren in de Vrije Staten. Uit veiligheidsoverwegingen verhuisde Brown naar Engeland, waar hij 25 jaar zou blijven. In de Verenigde Staten had hij met de hulp van een aantal kunstenaars Mirrors of Slavery, een bewegend panorama met 49 scènes ontwikkeld, waarmee hij zijn verhaal vertelde. Hij toerde hiermee door Engeland en pleitte onder meer voor het stemrecht voor slaven. Zijn optredens hadden de vorm gekregen van shows, waarin hij ook als goochelaar en hypnotiseur optrad. Daarnaast deed hij zich ook vaak voor als een Afrikaans stamhoofd. Tijdens zijn voorstelling had hij de originele kist bij zich om zijn ontsnapping te demonstreren. Door dit alles werd hij een bekende publieke figuur. Er klonk echter ook kritiek op zijn optredens. In de abolitionistenkringen vond men dat Brown zich niet gedroeg zoals een voormalig slaaf zich zou moeten gedragen. De beroemde abolitionist en voormalig slaaf Frederick Douglass keurde het af dat hij zoveel details over zijn ontsnapping vrijgaf. Dit zou de ontsnapping van anderen kunnen bemoeilijken en in gevaar brengen. Als gevolg hiervan besloot Brown afstand te nemen van de abolitionisten en op eigen gelegenheid op tournee te gaan. In 1855 trouwde hij met de Engelse Jane Floyd. Ze kregen 2 dochters en een zoon. In 1875 keerde hij met zijn nieuwe gezin terug naar de Verenigde Staten, waar ze samen optraden onder de naam Brown Family Jubilee Singers. Het laatste wat men van de familie vernam was een optreden in Ontario, Canada, op 26 februari 1889. Brown zou in 1897 gestorven zijn. Zijn verhaal is opgetekend in het boek Narrative of Henry Box Brown. Over zijn ontsnapping zei Henry Brown het volgende. Als je nog nooit van je vrijheid beroofd bent, zoals ik, dan besef je niet wat de kracht van die hoop op vrijheid is. Die was voor mij zonder twijfel een anker voor de ziel. Onwankelbaar en rotsvast. Op de blog van Breinwekker is alles rustig na te lezen. Een link verschijnt hier en staat in de beschrijving.